Yeah. Myra, please cook it up. Je loopt hier dat ik het zie. Moest dit niet weten, dit weet ik het niet. Man van die boes van knijpen. Ik kan niet, ik het zijn, ik het zie. Diensten van ik het zie. Is mijn broer van die man van die diensten. Ik het zie, broer van de ik het zie. Snijpen. Kinderen voeken op weer dat ik het zijn. Ik leek je zo weer dat ik is ik dan aan die fucking niet. Ik is ik dan op de wel die feet van ik is een heel tussen fucking een rich boy en jelle met bro. Te veel een beef bro. En ik is aan nou heel dit hier bro. Maar ik is aan nou heel dit zo. En ze wel beef bro. Kan kijk hier. Jullie weet dat. Ik heb fucking die king wie snippen. Ik heb goed meer handjes op mijn voetjes gebouwd. Ik heb die cel nu morgen stil. Die denk ik niet heel vast, maar ik heb fucking net zo koud. Ja! Ik is aan niet. Zij is aan niet. Ik is aan jou. Dit is voor mij. No. Waar is het? Ah, man, Sino daya? Een dollar beef. Man, alam mo ni. Een dollar beef.